Dat is het 5e Programm, Dee Profeet, wat nich länger leven wull. Jun Redner is Johan Dyck. Vandaar wil we ons een ganz ander Bild vom Alten Testament aanzien. Dat heeft met moutlosigheid te doen. Dat kan zeer wellig möglich zijn, dat er vandaar mensen toehieren, wat met moutlosigheid en bedrektheid gepleegd zijn. Vielleicht wordt die deze predigt helpen. De Geschichte für vandaar handelt sich über den Prophet Elia. Wir fingen seine Geschichte in 1. Könige, Kapitel 18, bis 22 beschrieben. Aber erst ein paar Fragen über uns Thema. Hast du mal Mautlosigkeit erlebt? Ich denke, meist jeder einer von uns hat zu irgendeiner Zeit Mautlosigkeit erlebt. Ist die Mautlosigkeit ein langer Stout geblieben oder ging sie wohl vorbei? Für die meisten Menschen bleibt die Mautlosigkeit nicht lang. Sie geht irgendwann einmal wieder vorbei und dann kann einer wieder ganz normal leben. Aber wo feilst du die, als du mautlos wirst? Scheint die alles dunkel? Als du zum meist abstundst, hast du keinen Mut, die Arbeit anzufangen. Mautlos sein jetzt sehr schlecht, nicht wahr? Einzige Mautlosigkeit führt nur eine Bedrecktheit, wat einzige Menschen nicht loswerden können. Monat für Monat, und einzige Mal Jahr für Jahr, sind sie in diesem dunklen, bedreckten Zustand. Wird die Mautlosigkeit einzige Mal so groß, dass du nicht mehr leben wirst? Wenn du mit der Mautlosigkeit nichts getan wird, kann das wirklich durch Hand führen. Ich denke hier an die Früh, wat sich hat proeft het Leben zu nehmen, aber die hadden an Tiet gefangen, nu lag sie im Hospital. Und sie wir ganz ehrlich darüber, dass die Doktors ihr Leben gerat hadden. Sie hat wohl sterben, sie will nicht mehr leben. Und wer wird diese Früh? Das wir eine angeseinene Früh. Sie wird die Früh von einem Prediger. Sie wird eine Gemeinde anerkannt. Sie hat immer viel mitgeholfen und Gutes getan. Aber keiner hat gewusst, dass sie innerlich einen großen Kampf hat. Einen großen Kampf mit der Düsterheit, mit der Dunkelheit. Dort wird bedrecken deed. Und sie kon schien so selbst da nicht von loskommen. Von Büten gab sie ein scheinendes Bild auf, aber innerlich wie sie ganz am eng. Und sie will nicht mehr leben. Die weltbekannte Prediger vom 4. Jahrhundert, Charles Spurgeon von London, England, der hat auch Tiden von großer Mautlosigkeit. Ja, das passiert die besten Menschen, auch Gott seine Diener. Und hier habe ich von dir ein wunderbarer Diener Gottes, der auch ganz mautlos und bedreckt wird. Sie nennen es Elia. Was wird der Hintergrund von dieser Geschichte? Das erste, was wir uns merken sollen, ist, dass in Israel die geistliche Lehre sehr dunkel geworden wird. Da wir in Beiseit kennen in seine Früh, wat das Land regieren. Dat wären Ahab und Jezebel. Wat sie gedonen hadden wir, dass sie die Religion in Israel hadden proeft te ändern. Gott seine Propheten hadden sie verjagt und versprengt. Und sie hadden 450 Baalspriester in ihre Städte angestellt. Diese Baalspriester waren vom König betont. Und so wie in Israel eine große Verändernis gekommen, dass viele Menschen nu den aufjetzen Baal anbeten deiden und nicht mehr Gott. Gott straft Israel dafür. Und hat durch Elia sagen lassen, dat würde in Israel nicht mehr regnen, was sie sich bekehren würden. Nu hat es al 3,5 Jahre nicht mehr geregnet. Und Elia, der Prophet Gottes, kam zu diesem Entschluss, hij soll das Volk auf dem Berg Karmel taupropen, und da sollen sie eine Probe anstellen zwischen Gott und den jetzen Baal. Das wie alle passiert. Und wie weiter je die Geschichte, wo Gott 4 vom Himmel schickt und das Opfer verbrennen deed, wobei über die 450 Priesters von Baal nicht so was tun können. Und da sagt das Volk, dass Gott doch wirklich derjenige ist, den sie anbeten sollen. Und an den Tag gab das eine Verändernis. In Elia, voll grauten Mut und ivrig für den Herrn, nahm die Baalspriester und brachte alle um.
Ahab, de Koning, sagt dat alle touw, en hij werd zeer dol, aber hij kon aan dem dag nichts nicht doen. Hij fuhr naar huis, en zeed zijn vrouw Jezebel dort. Dit was een besonders beise vrouw, en die nam de zaak en ihre ene heen. En wat deed ze? Zij liet Elia deze Nachricht brengen. En we vingen de vierde in 1. Könige 19, vers 2. Dan schickt Jezebel in boten naar Elia en leidt hem zeggen, de jetta zullen mij zo en zo doen, wanneer ik wat morgen om deze tijd die niet aangedonen ha, wat du de Baalspriesters aandeedst. In andere woorden, morgen om deze tijd wordt Elia dood zijn. Wat deed dan de profeet, als dit hield? Wie weet je dat hij nu een storcher, braver profeet geweest weer? Hij had rots op den Berg Karmel ne heldendood gedaan. Hij had je 450 Baalspriesters opgeriemt. Dan is dat boel wordt aanvangen te regenen, dan rent hij den ganzen weg naar huis naar Jezreel, ongeveer 30 mijl. Nu aber sagt ons de Schrift, nam Elia de riet uit. Nu op eenmaal wie am Angst. Dit bewijst, dat einem die Mautlosigkeit einstmal ganz unverhofft trifft. Hij rent uit Angst naar Beerseba, dat zijn ongeveer 100 mijl Süden van Jezreel, wo hij gewohnt had. Dat wie aber nicht weit genug. Hij leidt zijn Knecht in Beerseba, en hij rent allein wieder, en hij wist hen. Dit ving we in 1. Könige 19, vers 4. Dat zegt, hij ging aber selbst eine deres Reise in de Wildnis an, en zat zich onder een wachholder in bed, dat hij doch sterven kon. En hij zeide, ik ha genoeg, so neem meine Seil, o Herr, ik zie nicht beter als meine Voders. En zo zijn we hier een man, wat bloos een korte tijd verheer, grote Wunder deed op den Berg Karmel. Nu zat hij hier als een hoffnungsloser Mensch. Dat is wat de Mautlosigkeit en de Bedrektheit, wat ook Angst met zich brengen, te ons doen kan. Wel we nu onderzoeken wat de grond weer voor zijn Mautlosigkeit. Ik wil zeggen het eerste weer, dat Elia dacht nicht mehr klar. Hij kon de Sache nicht mehr richtig begreifen. Hij merkt sich Sachen deutlich, wat aber nicht so wären. Dat is sehr verken so, wie Menschen, wenn die mautlos sind. Sie denken nicht klar. Hij vergaat dat Jezebel een Feind Gottes weer, en dat Gott am bot nu immer voor haar geschützt had. Hij vergaat dat Gott bot nu bij hem geweest weer, en die wordt zest bij hem zijn. Dat weer de eerste trouble. De tweede weer, Elia traan zich van die wat hem helpen konden. Hij leidt zijn Knecht in Beerseba en ging allein in de Wildnis aan. Allein kann wir uns sehr viel deutlich merken. Mautlosigkeit was sehr schwind, wie Sonne, wat sich an Einsamkeit teruggetrokken haben. Geht die dat auch so? Ich weiß, dat wann einer mautlos ist, dann will einer nicht mit Menschen sein, dann will einer nicht reden, dann will einer bloß allein sein. Aber denkt daran, dat es kragt das orechte Mittel. Wir sollen uns nicht terugtragen und bloß allein sein, wenn wir mautlos sind. Nee, wir sollen mit Menschen kommen. Wir sollen besonders mit unseren Freunden kommen, wat uns Mut toespreken können. En dreidet wir, Elia hat groß een sehr großen Kampf gewonnen. Seine Nerven werden sehr angestrengt wast. Die Baalspriesters waren weg, en Gott hat weiter Regen geschenkt. Eigentlich hat sich sollt freien können. Aber kragt, als seine Nerven de dollste angestrengt werden, wordt hij van de Jezebel gedreeft, dat zij am het leven nemen. Einstmal brukt het bloos een kleines beetje, wanneer onze Nerven angestrengt zijn, dat we waren bedrekt en mautloos worden, en we feilen zoals wanneer we aan een groot, dunkelt loch ineenvallen. Mautlosigkeit komt sehr leicht nadat we een groten Sieg gehad haben. Nun een tijd, wanneer we ganz boven een hoogje was zijn, vallen we ook sehr leicht drauf. En vierde weer, Elia wie am Charper ook en zijn geveilen ganz übermeid.
Hij had in de laatste jaren zich zeer angestrengt, dem Herrn seinen Namen treu te zijn en am te dienen. Nu had zich op den Karmelberg zeer angestrengt. Wann einer so uitgebrannt is, dan kommt die Mautlosigkeit ook zeer leicht an. En noch een vijftet. Elia fängt sich an selbst te bejammern. Hij zei, O Herr, ich zie nicht beter als meine Voders, lot mich doch sterben. Aber wer sagt, hij muss beter sein als seine Voders? Damit meint hij, de Propheten wat ver am wären. Hij zit hier an, dat hij kein Recht haft, länger te leben als die, wie zij nicht beter is als die. Dit passiert verkende Menschen, wat für sich veel te ne höhere Mut zaten. Wenn sie dort nicht erreichen können, dann feilen sie nur abgeben. Elia bejammert sich, dat hij dit nicht hat beter kunt merken als seine Vergänger. En nu seht er bloß, ich gebe ab, ich will sterben. Wo antwoordt Gott am in deze leer? Deed Gott am uitlomen? Deed Gott am beschuldigen? Nee, so deed Gott dat nicht. Aber wir seien hier die Sanftheit in die wunderbare Weg, wo Gott uns in onze Mautlosigkeit helpen kann. Wat wie dan het eerste? Het eerste weer dat Gott gaf am Ruhe, dat sich verreiben kon, en bracht am op een wunderbare Weg eten, zodat sich storchen kon. En ander weer, Gott zag dat het eerste wat brokken deed, weer help voor zijn Körper. Dat zegt in vers 5 im 19. Kapitel so. Dan leed sich onder den Wachholder in Schleip. En zei mal door. Een engel ried hem aan en zei, sto op en eet. En hij zag zich om, en door wie zijn kop en eng lachen gebakt het brood in de kan water. En als hij gegeten en gedronken had, leed zich verder aan in Schleip. Dat is werkend het beste middel om onze moutlosigheid onder de feit te krijgen. Moutloze mensen kunnen werken niet slopen, en aan hongert ook niet. Gott, der ons gemerkt heeft, weet dat. En hij wist dat ook hier, dat dat het eerste is wat we brokken. Slopen, uitrijven en een molschein eten. De tweede wat we zijn is, Gott reed lieftolig en sanft te aan. Einstmal worden moutloze mensen beloond. An wordt op een Hordenweg gezegd, dat ze zich mal veranderen sollen, dat ze mal abhören sollen mit dieser Mautlosigkeit. Aber dat helpt nicht. Gott deed dat beter. Wir lesen in Vers 7 wieder, da sagt es, en dem Engel kam noch einmal, en ried am an en zei, sto op en at, willst du hast een langen Weg fertig. En hij stond op en dronk, en ging aan de kracht van dit eten 40 dag en 40 nacht, wat hij bot in Borg Horeb kwam. Dat is je die Borg, wo Moses eenmaal de 10 geboten kreeg. En dan zegt het wieder in vers 9, en hij kwam daaraan en bleef de nacht en een heil. Dan kwam het woord van haar naar hem en zei, wat deed du hier, Elia? Gott deed hem niet beschuldigen. Hij deed ook keinen die bedrekt en moutloos is, beschuldigen. Wat zei Elia? Elia deed zich verder bejammeren. En hij zei, wo zei hij voor God geïwerd had, en wo Israël ganz afgevallen weer, en dat Jezebel am dood merken wil. Hij meint, hij weer de einzige wat nog eeuwig gebleven weer, wat God nog true weer. Gott nam hem dat niet weg, wat hij hier zei, aber hij weiß am wat ganz anderes. Gott wist, dat al het reden nu groots niet helpen wordt. Elia brukt een nieuwe begegnung met God. En zo lezen we in vers 11, dat God dit te hem zei. Go uit, en kruip ver den Herrn op een boeien op. En zei mal, de Herr leidt een grote wind voorbij komen, wat de boy verrijdt in de steine verbruik. Aber de Herr weer niet in den wind. No den wind komen Erdbeben, aber de Herr weer niet im Erdbeben. En no dem Erdbeben komen vier, aber de Herr weer ook niet im vier. En no dem vier komen stellet
sanftet Rügen. Als Elia dort hielt, bedagt hij zijn gezicht met seinem Everrock in jenken stund beim Eingang van een Heil. Gott redt met Elia durch een leiset Fuscheln, nicht een luidet Gebrell. Hij helpt Elia denken dat hij nicht recht wie, wann hij zegt dat alle in Israël Gott verloten hadden. Hij zegt, er zijn nog 7000 wat ihre Knie nicht verbal gebeuren han. Gott zegt zu Elia de Wahrheit. En hij leidt am Speren, dat Gott am veel rekenen deed. Aber hij soll ook dat Rechte denken. Hij soll nicht immer dat Onrechte denken. De Leer wie nicht so schlecht, als Elia sich dir vorstellt. Dat is bij moutloze Menschen sehr verken die Trouble. Sie stellen sich alles veel te dunkel vor. Gott bracht am op rechte Gedanken. En dan weer nog een derde wat Gott voor am deed. Gott gaf am een gouden vriend wat am helpen soll. Van deze 7000 Menschen wat nog even gebleven wären, wie een man die heet Elisa, een junger man. Den zegt Gott, soll hij als Profeet salben. Elia ging doorheen en deed het ook. Nou hier lezen we dat Elisa am Deinen deed. Ze worden partners am Profetendienst. En zo kwam Elia uit zijn moutlosigheid uit, indem hij zich verrijft, gemeenschap met God vond, in de gezelschap van een gouden vriend. Alle drie zijn zeer wichtig, wanneer we die bedrektheid willen overstonen. Bist du van dir moutloos en bedrekt? Ik wil die zeggen, dat is niet zo donker als du die dat voorstellen deest. Du kannst den Weg uitvingen uit deze dunkelheid. Dat eerste is, Gott wil han, du sollst die verrijven. Du sollst mal wieder gut eten. Gott will die een gouden vriend zijn. Hij is bij die. Hij heeft grote lief voor die. Hij wil die mout geven. Die leer is niet zo schlimm als du die voorstellst. Hij is bij die. Hij wordt die derg helpen. En hij wil die ook gouden vriend geven. Zie je mal waar een vriend en een gemeente en een kerk, die willen mout toespreken. God is daar. En hij kan voor die zorgen ook aan deze leer. Wel we nu tot beden. Lieve Heer, wanneer moutloze mensen zijn, krijgt zoals Elia, schenkt dat die mochten vertrouwen kunnen op die zaten. Schenkt dat ze doch kunnen innerlich ruhig worden, en dat ze die vriend vingen, wat aan ook durch deze schwere tijden durchhelpen kunnen. We beten dit in Jezus zijn namen. Amen. Wanneer je nog vragen hebben over dat wat je op dit programma gehoord hebt, mijn telefoonnummer is 204 346 0523. Ik wens je allen een goede week. Op hier.